Breda Nu. Je weet het meteen. Ja mensen, het is de 11e van de 11e en dat betekent dat we weer af gaan trappen met de feestelijke carnavalsactiviteiten. Ja, en één ding mag niet ontbreken natuurlijk en dat is het kiezen van een vorst. En dat gebeurt ook hier in het Taagje. Wij komen echt al jaren bij elkaar over de vloer. Beide uit een ander nest, interesseerde ons geen moer. Altijd al gaat draaiers bij ons op school en in de kroeg. Van een pilsje en een borrel krijgen wij echt nooit genoeg. Jaren later werd hij koning van ons mooie kikkerland. Kon mijn ogen niet geloven, want ik las het in de krant. Hem een tijdje niet gesproken en hij bleek ook al getrouwd. Met een Argentijnse schone, die had hij hier naartoe gesjouwd. Prins Babylonius, voor de derde jaar prins. Ja. Hoe is dat? Ja, dat is bijna aftellen, hè. We hebben twee prachtige jaren achter de rug. En ik sta weer helemaal aan de start voor het derde jaar. En dat is dan eigenlijk, ja, ze zeggen van niet, maar het is gewoon uw laatste jaar. Maar we gaan er een mooi feestje van maken. En dit jaar iets heel unieks, hè. Drie jovens in plaats van twee. Waarom is dat? Nou, we hebben er gewoon nu gekozen om drie joffers te nemen. Zodat we altijd met twee joffers en een prins op het podium staan. Want die meiden die hebben het allemaal zo druk mee, studies en genoem het allemaal maar op. En daarom hebben we daarvoor gekozen. Wie van de drie is nou jouw favoriet, hè? Ze zijn alle drie mijn favorieten. Maar hoe is het om met z'n drieën dit te doen? Fijn. Want je kan af en toe een beetje afwisselen en dat scheelt toch wat energie, denk ik. Zodat we echt met volle energie kunnen gaan staan. Ja, want hoe moet ik dat nou voor me zien? Staan jullie iedere keer met z'n tweeën dan op het podium? Gaat er iemand weg? Ja, we staan altijd met z'n tweeën, dus nooit met z'n drie op het podium. En we hebben al een schema gemaakt, dus iedereen weet al wanneer die op het podium staat. Tinus van der Markt, jij werkt nou al drie jaar met de prins van Taagje, oftewel prins Babylonius. Ja, is het een beetje een fijne man om mee te werken? Nou, niet alleen een fijne man, maar ook een sympathieke man eigenlijk. Heel meegaand, altijd in voor een lolletje. Dus dat is wel fijn als je een prins naast je hebt die drie jaar lang ook nog eens zelf een lolletje kan maken in de bus. Dan hoef ik niet alleen maar de grappen jammaker te zijn. Dus dat is wel fijn. Met de jas aan, we drinken er nog één. Met de jas aan, met de jas aan. Met de jas aan, we drinken er nog één. Met de jas aan, met de jas aan. Met de jas aan, we drinken er nog één. Met de jas aan, met de jas aan. Met de jas aan. Breda Nu. Je weet het meteen.